voordat we beginnen, nodigen wij u uit om samen met ons een moment van stilte te houden. Een moment om te landen, dankbaarheid te voelen en om uw eigen intentie voor deze middag neer te zetten. U bent welkom om met ons mee te gaan of dit op uw eigen manier te doen. Dit moment van stilte is onderdeel van onze Sesaji, een traditioneel eerbetoon waarmee wij de voorstelling openen uit respect voor onze voorouders, leraren en iedereen die ons pad heeft gevormd. Laten we nu beginnen. Dank u wel.
Geweldig, geweldig. Namens Technico Moroso heet ik u van harte welkom op deze prachtige middag. De zon heeft geschenen vanmiddag, die nemen we mee naar binnen. De energie die hier in de zaal zit met al onze artiesten, dat is een partijenergie die we vandaag ook extra gaan voelen. Want wij hebben onze Javaanse roots om te eren, lieve dames en heren. Zijn wij zover voor de Rempak Kendang spelers, collega's? Kijk eens aan. Zij brengen al hun, iedereen brengt zijn eigen kanaanspeler. Dus in dit geval zeg ik van, dames, kom maar lekker. Heren, kom jullie maar lekker. We hebben hier een heleboel lieve dames. We hebben Velin, we hebben Jean Tristan. Die komt gezellig. Check, check. We hebben Lionel. Jean Tristan hebben we daar. We hebben Marcel, Nuric, we hebben Amina, Kathleen, Lourice, Doninho, Pa Renol en Pa Mauritius. Dames en heren, deze exotische slagsensatie gaat u verder vertier brengen. Geniet ervan.
Dames en heren, u heeft daarnet een Rempakendang sensatie meegemaakt. De ritmische slag die is veelal bedoeld om ook de spirituele energie op gang te brengen. En we hopen van harte dat het gelukt is. Mocht dat nog niet gelukt zijn, dan hebben we nog een heel stukje Ramayana-epos die we zo straks voor u gaan presenteren. En dat we dan van daaruit nog meer energie bij u kunnen gaan opwekken. Even kijken hoor. Ik ben er, hè? Jongens. Ik kijk in het donker, maar jullie misschien ook. Jullie zien eigenlijk alleen mij. Een beetje saai. Ik ben ook zo mooi gekleed, hè? Helemaal zwart. Zwart achterdoek, zwart boven, zwart onder. Dat is dat ik een beetje Ik moet een verhaaltje vertellen, begrijp ik. Wat had u graag gehoord willen hebben? Ik krijg weinig, roodkapje, sneeuwwitje, zeg het maar. We hebben kunnen doen wat op het programma stond, hè. Er stond iets op het programma over de epossen die uit India komen en dan uiteindelijk helemaal verspreid in Azië, overal verteld zijn. Ik wou dat eigenlijk een beetje vertellen met... Ja, ik heb niet zo'n achtergrond als een hoop mensen hier achter mij en misschien ook in de zaal... die Indonesische roots, voorouders, wat dan ook hebben. Maar ik ben natuurlijk wel opgegroeid in de tijd dat Indonesië werd en zo. En als het dan bij mij bovenkomt van, ja, wat is dan het beeld daarvan? Dat was altijd dan een mevrouw en die zat in een stoel. Het was een tante eigenlijk. En die ging dan vertellen over mijn Indonesië, over mijn Java. En dat was zo'n mooie rieten stoel. Met een soort zonnetje erachter. Eigenlijk een hele grote stoel. Met een heel groot ding daarachter zo. En, weet u wat ik bedoel? Kunt u dat voorstellen, zo'n stoel? Ik had eigenlijk gevraagd of ze dat hier neer wilden zetten. Maar dan waren die mensen achter mij uit beeld. Dus dat hebben ze uiteindelijk niet gedaan. Dus ik heb geen stoel. Ik kan natuurlijk wel hier gaan zitten. Maar goed, ja, die stoel, dat is toch mij wel een beetje het beeld van vertellen over Indonesië, over Java. Hè? Ja, die bedoel ik. Ja, zo'n stoel. Dat is toch weer knap gedaan, hè, van die technici. Dat ik vertel en hup, boem. Dat is waarschijnlijk die AJ-techniek al en zo, ja. Krijgt u. En eigenlijk... Tante Lien had je natuurlijk vroeger, die kennen jullie neem ik aan ook allemaal. Helaas is de goede dame overleden. En ik dacht, weet je wat, ik neem mijn eigen tante mee, die wat vertelt. Is dat een goed plan? Ja. Mijn tante heeft ook altijd in Indonesië gewoond en is op een gegeven moment... Tante, kom maar. Hallo. Oh ja, geef een hartelijk applaus. Ben je klaar... Tante Fresia? Ja. Oh, wat spannend allemaal. Oh, wat leuk allemaal mensen. Zo. Oh, nou. Oh, ja. Oh. Ja. Dan gaan we even hier zitten. Doen we net of we op zo'n stoel zitten als achter mij. Achter mij? Oh, wat leuk zeg. Ja, dat is echt zo'n stoel. Hè, want de stoel van Tante Lien, dat je zo'n verhaal vertelt. En dan we gaan het verhaal van de Ramayana vertellen. Nee, dat moet wel op zijn Javaans, hè. Ramayana is het, hè. En, voor de Javanen Ramayana. Ja, dat is een hele grote epos, heel interessant allemaal. En dus mag ik even wat vragen? Ja, zeg maar. Waarom? Als ik praat, beweeg jij met je mond. Ja, dat ik jouw woorden dan beter op me laat indalen en dat ik het verhaal beter begrijp. Oh, dan is het goed. Nou, dan laten we dat zo. Anders zou ik zeggen, volg eens een cursus buikspreken of zo. Maar goed, ik wil even het verhaal vertellen. Dat is het verhaal van de Ramayana. Dat is heel spannend. Hè? Maar, nou ja, moet ik dat eigenlijk wel vertellen? Ja? Oh ja, heeft u toevallig allemaal een telefoon bij u? U heeft geen telefoon? Thuis ook niet? Nee, wat ik zou zeggen, anders kan je het opzoeken op internet, dan weet je het ook.
Dan hoef ik het niet meer allemaal te vertellen. Nou ja, dit is een verhaal van een sterke strijder die op een gegeven moment, doordat hij een boogwedstrijd won, met een boog die hij kon spannen als enige, was hij voorbestemd om de koning van het land te worden. En hij trouwde met een prachtige prinses en die wordt... Ja, dat ging over Rama. Nee, op zijn Javaans, Ramo, zeggen we dan, hè, Ramo. Ja, toch? Nou, en dat is, we hebben ook een afbeelding daarvan. Oh ja, een ander plaatje. Ja, ik geloof het wel, maar er zou daar een lichtje op moeten komen op een gegeven moment. Maar dat zie ik nou niet. Rama is Ramo aanwezig? Nee, kijk eens even. Oh, jongens, wat een knappe man. Wat een spieren, hè? Oh, ja, hij gaat schieten, pas op. Nou, en toen? Ja, nou, die trouwde toen met Sita. En Sita, dat was een hele mooie dame. Misschien hebben we daar ook een afbeelding van, moeten we even kijken. Oh ja, hebben we daar ook een afbeelding van? Hallo, technici? Ja, Oh, fantastisch. Nou, dat moet wel heel erg mooi worden. En toen was er ook nog het verhaal ze waren toen getrouwd. En toen was er een jaloerse schoonmoeder. Kent u dat? Er zitten hier ook schoonmoeders in de zaal. Nou ja, in ieder geval, Rama werd verbannen naar het woud. En toen begon het verhaal, eigenlijk, hè? Dat is het zo'n beetje, ja. Daar gaan we een dansvoorstelling over doen straks. Die doet een aardig tijdje. En ik wou eigenlijk even inleiden wat er ongeveer begint. Dan weten deze mensen het ook. Ja, dat is wel handig. En dan ga ik lekker kijken. Dan gaat u lekker kijken. Gaat u lekker in een stoel zitten. Ja, dat is allemaal bezet. Nee, ik heb daar een mooie stoel voor je neergezet. Oh, een speciale stoel voor mij. Ja, ik zou zeggen, ga lekker even zitten. En dan gaan we vertellen over, dan moet ik hier, er staan al die dansers staan hier klaar. Ook van die knappe mannen met van die spieren. Jongen, fantastisch. Dan gaat het verhaal eigenlijk verder. Want het verhaal gaat niet alleen maar over schoonheid. Het gaat ook over goed en kwaad. En vooral over de liefde. Maar geen gewone liefde. Liefde tussen twee mensen, maar een liefde die zo sterk is dat ze eigenlijk alle negativiteit overwint. Beetje de moraal van het verhaal. Want vroeger had je dan, we spreken over Ramo, nou die wordt aanbidden als God zelf, incarnatie van naar beneden, naar boven, en met een tegenkracht, de slechte kracht. En die werd dan uitgebeeld door Ravana. Hebben we misschien ook een afbeelding van, weet je, Ravana? Ja, ja. Ja, ik zou zeggen, niet in de buurt komen. Ravana wordt beschreven als een man, eigenlijk geen man, maar een demon met 10 hoofden. We hebben geprobeerd enige plastische chirurgie toe te passen, maar we hebben het toch maar zo gelaten. Laten we het dan maar zeggen, de 10 gezichten in allerlei kwaden die er bestaan. En vroeger had je dan blijkbaar die verhalen en een hoop sprookjes, een hoop zagen en die epossen, die gaan over goed en kwaad. Dat is tegenwoordig moeilijk, want als je nou bedenkt, je hebt natuurlijk Poetin en Trump, maar ja, wie is goed, wie is kwaad, dat weten we allemaal niet meer. Het is allemaal één pot nat. Maar dit is duidelijk een personificatie van het goede Ramo, het kwade Ravana. Sinta werd ontvoerd toen Rama verbannen was naar het woud door Ravana met allerlei trucken en listen en meegenomen naar zijn prachtige paleis en daar moest zij verblijven in allemaal tuinen. Op dat moment begint straks de dans. De dans van Rama die hopeloos op zoek was naar zijn geliefde. Hoe deed hij dat? Nou, hij was in het woud. En in het woud waren verschillende legers van apen. En er was 1 aap, Hanuman, en daar hebben we natuurlijk ook een plaatje van. Hanuman staat ook bekend als een god, een godheid, een hele sterke persoonlijkheid.
Ja, als je nou ook nog even in de gordijnen klimt, dan geloven we het helemaal. En die werd eigenlijk de helper van Rama. En Ramo, die staat ook afgebeeld constant met Hanuman als helper. Hij werd uitgezonden met een ring, en dat ziet u straks ook in de dans, met een ring om aan Sita te geven, die opgesloten zat in de tuinen van Ramo met allemaal dienaressen die Ravana moesten aanbidden. En Ravana probeerde keer op keer om Sinta te verleiden. Maar Sinta liet zich niet verleiden. Ze had daar uiteindelijk 1 vriendin en die vriendin Triato hebben we natuurlijk ook een afbeelding van, hoop ik. Kijk eens. In de meeste stories, in de meeste van de Ramayana, wordt zij niet zo opgehemeld, maar ze speelde wel een hele belangrijke rol, want zij was daar een van de dienaressen van het kwaad, zal ik maar zeggen. Maar zij was ook familielid, dus ze behoorde eigenlijk bij de kliek van de demonen. En op het moment hoe heet je ook alweer? Met die moeilijke naam, dan de demon Rama probeerde te verleiden. Sinta probeerde te verleiden, springt zij steeds ertussen en probeert haar te beschermen. Ze werden dikke vriendinnen en op een gegeven moment zie je dat Hanuman komt en de ring van Rama aan Sinta geeft. Nou, dat is het moment eigenlijk dat de hele verhaal omkeert. De wachters die zullen proberen om Hanuman te grijpen, dat lukt ze niet. Iedereen is in gevecht en uiteindelijk komt Ramo zelf met zijn boog die hij heeft veroverd en schiet de demon dood. Eind goed, al goed zou je zeggen, maar helaas, Rama die keert zich van Sintu af. Want zij was eigenlijk in bezit geweest van iemand anders. Nou, dat was in die tijd niet echt gebruikelijk, nu tegenwoordig ook niet bij sommige culturen, maar ja, dat is toch een beetje verwaterd allemaal. En Sinto, die legde een soort van gelofte af. Ze ging bewijzen dat zij al die tijd Ramo trouw was geweest. En dat is straks het einde van de dans. U ziet Sinto die de vuurproef doorstaat. En je kan zien dat door het vuur zij van alle blaam is verheven. En dat is eigenlijk een soort eindgoed, algoed verhaal. Het goede zal het kwade overwinnen. En ik draag deze voorstelling ook op aan alles wat er gebeurt bij ons in de wereld. Ellende die nu natuurlijk in Indonesië plaatsvindt door alle rampen en watersnood. Ik zou zeggen, we beginnen deze voorstelling in doodse stilte. En ik wens u heel veel plezier.
Sinta Dewi Sinta dewaning tresna swarane nirki dong soce
ayune jan. Dadya talining rasa sajroning nala. Manuta Yasinta. Amung trasna kang sejati sun maminda. Manuta Sinta. Hei, ha. Dadya laku tumuju ing bangsa satru manjing taman Joko saos atur mring Sang Dewi wujud ali-ali saking Prabu Rama